Joet is de bouwborkerij van de familie Jensma uit Westhoek, het squalokaal. Eerst wat uitlis in de kantine en dan de squorren in. Helpen om de rotzooi tussen de jippels waai te zieken op de transportbaan. Het project is een initiatief van Leeuwarden Smaakstad in gearwerking met de Beeldse Jippelwieken en Twaaskwal. Het gaat erom dat de band sjoggen waar het eten bij komt en hoe het makken wordt. Want dat weten een soort net meer. Sommigen weten het nog wel goed, maar dan ben ik een heel soort die weten net meer wat er eten bij komt. Dus dat vind ik heel belangrijk. Nou ja, Joet kan ze hier mooi zien wat er al gebeurt en er is actie en dat vindt de band prachtig natuurlijk. Een enkeling zult het veel Joet voor het eerst en weet echt net waar de jippel bij komt. Nee. Nee? Het toch zo dat ze wij komen zoen? Uit de winkel. Maar de meesten liet je wel aardig op de hichte. Mijn vriendinnetje heeft ook een boerderij. Dus je wist wel waar de rappels wij komt? Ja. Is die rappels wel lekker? Ja. Ja, ik had het wel vaker zoen. Ja. En ja, wat vies je eigenlijk van die rappel? Is dat nog vaak? Ja, haast elke joene wel. Wat vies doe je van? Cool. Ja. Wat Ja. vies cool? Nou, al die machines en aardappelen. Onder eind van het project krijgen de band een ontbijt met de producten die ze zoen hebben. En er moet een gedicht geschreven worden over de jippel. En dat vinden de meesten net makkelijk. Ik weet net of ik het wel zo snel kan bedenken. Nee. Niet zoals ik zo snel kan bedenken, dat niet. Aardappel, aardappel, wat ben je schoon? Aardappel, aardappel. Ja. Nog even nadenken. Ja.